En dan geven we verder maar een speciaal stukje over hoe squalen green blijven kennen en hoe we de natuurlijke greenstoffen waarom je kennen onder ierde. Hilde Buursma van de Kliester is de gast. Zij jouw gastlessen over GFT, dat is green fruit en groenteafval, ons squalen in Noord-Est-Friesland. Maar GFT is geen gewoon afval, het wordt humus en jouw voedingsstoffen aan planten en biem. We praten erom met Hilde en wat fijn dat je hier in de studio bent. Je bent dus van de Kliester. Dat klopt, goedemiddag. Goedemiddag, welkom. Ik kreeg deze mail in de inbox deze week. En ik hier nog nooit van de Kliester gehad. Kun je dan misschien vertellen wat de Kliester is? Om even een introductie te doen. Jazeker. De Kliester is het Natuur-, Milieu-, Educatiecentrum voor de gemeentes Noord-Est-Friesland en Dantimerdeel. En wij bestaan het hier al 30 jaar. We gaan een jubileum. Dus is er nog nooit van gefeliciteerd. Ja, dank u wel. Ja. En wij bestaan op ierbasis meer als 10.000 ben. Van 44 squalen in de regio. Die nemen we mee de natuur in. En we komen daar op squalen. We brengen leskisten, zodat de leerkrachten zelf les niet aan kennen en fabrieren kennen. Maar we jouwen ook gastlessen. En wij brengen leuke dingen op squalen. Zoals roepen die dan vlinders worden. Ja. Aaien die ze uitbreiden kennen op squalen. En dat soort echt heel dingen. educatief. Ja, zeker educatief. En dat is het doel. Je hebt daar meerdere onderdelen. En één onderdeel daarvan is dan les over GFT. Als ik het goed begrepen heb. En ik wist dus net, en dat vond ik eigenlijk heel interessant, dat een huishouding scheidt, toch? Die scheidt, die had een groene container en een grijze container. Maar squalen had dat net. Nee, klopt. Toch? Want alles gaat in één container op squallen. Kun je daar uitlezen hoe dat zit? Ja, als je eigenlijk is Elsenien verantwoordelijk voor zijn eigen afval. En de gemeente had het goed regelen, maar de huishoudens. Wij betalen alle jaren afvalstoffenheffing elke jaar. En als wederdienst zees maar, dan haal je hun huis container op. De ene week de grijze, de andere week de groene. Maar squalen ben net een huishouden. En betaal je dus echt net afvalstoffenheffing. Die worden bezonnen als een bedrijf. En die moet zelf hun afval kwijt te rijden. Aan verschillende bedrijven. En heel vaak in de praktijk blijkt dus dat gewoon in één grote container voor bedrijfsafval komt. Dus de papier wordt vaak wel nog apart inzamelen op squalen. Maar verder het restafval en het GFT-afval, wat er nogal is op squalen. Plakhuizen, bananenschil, neem het maar op. Dat komt al hier in dezelfde bak. En dat is eigenlijk heel raar. Verbrandingsoven dan eigenlijk. Precies, ja. En dat is eigenlijk wat je dan een stokje verstekken willen. En daarom jou met dit programma dan educatieve lessen op squallen. En dan had je dan een green container mijn naam. Hoe werkt zo'n les? Ja, nou wij doen eerst een introductie over afvalskiering. Want dat doen wij eens in Nederland heel goed. Wij zijn echt koprenner in Europa wat dat betreft. Maar ja, de gemeenten die willen heel graag dat ex-squal meer aan afvalskiering doen. En ja, daar hebben we hun vanzelfs hut bij nodig. Dat moet ze wel willen. Ja. En dus wij vregen eerst even aan de band van, nou, hoe doe je dit thuis? Maar hoe zou het dan op squallen gebeuren? Nou, en dan toch dus vaak blikken dat het inderdaad in één container komt. Ik ben wel een paar squallen trouwens, die te skieren, maar ik eerlijk zeggen. Het wordt eigenlijk bij de squallen zelf deadline om het te skieren. Ja, nou bij de ben zelfs wordt het deadline. Waarom zou het zo wezen dat squalen het nog net door? Wat is dat een financiële reden? Of dat het al in dezelfde container gaat? Is het heel kostbaar om dat te scheiden? Nou, nee, kostbaar om te skieren is het net. Maar om het apart ophalen te laten, dat kost wel meer geld. En vaak binnen hoeveelheden echt net heel groot. Dus dat is net zeggen van, ik laat elke week een bedrijf komen voor de grijze container. En die nemen daarvoor het groene afval mee. Want dat is vaak maar een heel iets bietje. Ja. Dus een paar keer eens in de 3 weken bijvoorbeeld, ga ik het op squalen, wordt dan het groene afval apart ophalen. En ja, dat kost geld. Maar ik inzet, want de squal maakt het was zelf skierde. Ja. Dus de band die maakt, en daarom heb ik het bakje mijn naam. De band die maakt in de klasse hun skieltjes en klakhuizen dan wel in zijn green bakje doen. Dat maakt vanzelf legen worden. En skiën maken worden, ja. En dat leegje, dat kan dan in een compostvet. En wij doen dit uit namen van de gemeenten, van de beide gemeenten. En die stellen dus gratis voor elke klas een green inzamelbakje beschikbaar. Maar ook een compostvat, als ze dat willen. En dan is het dus zo, want dan jouwst er dus lessen. En dan vertel ze dus, nou je moet dan het green afval in die green container doen. Ja.
Dat wordt dan compost. En dan maakt het nog in een compostcontainer? Nee, de groene bakjes worden rechtstreeks in het compostvat liggen. Ja. En als inzamelen, dat kan ook een keus wezen. Ja. En in dat compostvat, dat wordt het maar meestal een jaar hier of zo, voordat het dan ook echt helemaal waai is. Ja. En dan schept het eronder weer uit en dan ziet het er eigenlijk gewoon uit als potgroen. Ja. Het roekt extra. En dan kist het gewoon weer broeken. En dan kist het broeken. En dan juist dat gewoon dat door. Die broeken dat weer voor het Greenlandse of ja, er zijn eens een paar mogelijkheden. Ze kunnen het gewoon inzamelen laten, een bedrijf komen laten. Maar er zijn ook squalen, die houden een eigen squalentuin, een moestuin. Nou, die kennen dat natuurlijk perfect broeken. Wat goed. Voor hun eigen tuin. Ja? Maar ja, er zijn ook nog wel ooroplossingen te bedenken. En daarbij doen wij dus een beroep op de creativiteit van de band. Vaak is er ook wel een leerlingen op squalen. Van, denk je er zo, nee, hoe kan je dit nou op squalen doen? En dan komen er soms hele creatieve oplossingen uit. En als dan zo'n creatieve oplossing, dat zijn dan, had je er een voorbeeld van iets wat werd een bij elkaar wist zelf nog helemaal net op kan wie? Ja, zeker. Ik wie op squalen die geen moestuin. Want lang alle squalen hebben geen moestuin. Maar die hien wel een prutte ruimte om squalen heen. En die zei, nou, wij kunnen je wel zo'n compostvat bij zetten. En dan vreeg je gewoon of wie van de leerkrachten, of ouders van de band, of de boorman desnoods. Als die compost dan ophalen wel en broeken wel. Nou, en dat zal zeker slagen. Wat goed. Ja. Wat leuk. Ik wist dit dus helemaal net. Ik vind het heel interessant. Als squal nou, je nou net bij ons sluiten binnen, hoe kun je hem dan het beste bereiken? Ze kunnen gewoon contact opnemen met de kliester. En wij houden de hele maand maart, desnoods in april, deze lessen nog gratis. En dit gaat dus hoe geeft, maar je hebt nog volle meer programma's, toch? Zeker, ja. We gaan een heel groot aanbod van alle soorten lessen. We nemen de bij mij de natuur in, we jouw lessen in de klas. Dus nee, de keuze is reuze. Super, dus dan mag meestal op de site, dan haast een flyer. Dan had je een container, die neemt dan mij naar de lessen. Oké. De klaswerk, de les jou, daar ligt gelijk zo'n bakje achter. Ja. En ze krijgen alle keer nog even een appeltje naar de tijd. Dan gaan ze vast een begin van in het groene bakje. Het begin van de compost. En dan laten wij een formulier achter voor de leerkracht. En de band hebben de lessen doen. En dan kunnen ze achterop invullen hoeveel bakjes dat ze voor de squalen hebben willen. En als ze een compostvat willen. En dat komt de gemeente daar dan al even in als ze dat willen. Wat super. En goed is om de gemeente Noord-Friesland en Dantemerding. Ja, beide. Ja, zeker. Nou, super. Heel erg bedankt voor die komst. Graag gedaan. Een duidelijk verhaal. En ik hoop dat heel veel mensen je vinden via de website. Ik dank u wel. Dankjewel. Goed weekend. Bedankt.